meent dus dat ze mij de lenkels laten doen. Kijk niet door. Du bent de jongste van een vorsten in gemeente Zwamen. We hebben dich warm ontvangen. We hebben dit stekenwisselen ooit een keer cadeau gekregen van die voorganger. Ik heb geprobeerd dat net terug te geven aan u. Maar dat is ook heel gauw de hein in het thuis. Chapeau, de leert heel vlot bij. Ik zou graag alle hoogheden hier naar voren te hebben. Voor een heel gezellig onder onsje. Prins Thijs de Eerste, prinses Eefke, prins Luc de Derde, Mulder Tuur, vader Aard, het boerenbroedspaar Niek en Lotte. Kom er gezellig bij, het scheelt dat het niet zo heel warm is hier. Deze dag is ooit. Bacchus, inderdaad ook bij, mijn excuses. Bacchus bij, Ooster. Sleurt er ergens in ook. Niet slapen, loeken open. Prins Luc de Derde, hij heeft ook heel veel ingevoerd. Daarbij. Alle verenigingen hebben in hun eigen protocollen staan dat dit dus niet mag. En niks is zo als je doet wat niet moet. Jongens, veel gaan ruilen. Het is ooit begonnen als gekke Jan. Het leert steeds via route klauwen. Dus ik vraag het eigenlijk ook, haal je het bij de steken alleen. Respecteer de uniformen, respecteer de mutsen, de kroontjes. Erik. Waarom ga je ruilen? Ja, daar zijn geen ruilen. Dat zijn niet geen voorschriften. Geef die dingen door. Hol die dingen van de kop af. Jongens, en laat zien wie het hoort. Maurice gooit de muziek erin. En gaas! We bouwen hier een feestje. Ik wil een grootste Polonaise hier uit de token zien. De mogelijkheid erop in de Polonaise. Polonaise is achterin, hier zullen Polonaise, cinta la Polonaise is achterin, hier zullen dan de rechterbeen. Kijk wat ben ik moe. Hier op een onderstroom, het vrouwen zien het Texas, in de mol, daar ging hier niks aan doen. Dan zit hier om de gang, het regelt in het Texas, ja wie dat hier op mij, En dan pakken die betten op de burger, wrestelen! is achterin, hier zullen linker, dan recht nog weer. Polonaise, cinta la boom, och meer leuk, wat ben ik boem. Polonaise is achterin, hier zullen linker, dan recht nog weer. Polonaise, cinta la boom, och meer leuk, wat ben ik boem. Wrestelen! En in de weg te zien Hier kent de Polonaise rijden. Prins Luc voorop. Lotte erachteraan. Mulder Tuur. En kunstenaar verbrief bring ik achter de wie. En pak ik stevig vast, maar dan hoor ik Wogon vier doe weer wat aan. Achter de verkeerde aan. Wogon weer doe wat aan. Maar wat achterin in die hoemelrij, dat maakt me gek. Maar dan ineens kreeg ik een goed idee. Ik weet wie ik verzuur ken. Ik stap er even op. Vader Maurice.
Eefje. En Stijs de eerste. Pak eens ver. Kom weer op aan. Achter de verkeerde aan. Kom weer op aan. Van achtereen in deze hoemeldrein. We feesten aan. En we gaan weer wisselen. Die overleg. Nu stapt ze met de zon naar hoed. Maar dan weet je nu aan de verder. Zin ik weer een leuke show. Geen haai, geen chupedo. Dan wachtte ik op de muziek. En als ik nog niet kiek, voel ik me hier zo lief. Je gezicht is pas chic, maar dan heus ik. Hoe komt weer, doe weer op aan. Hey, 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 hey.